Het is 4 november. Goejoen, welkom bij Bient. Majoen on tafel, Kirsten Adema, over de Tyrannosaurus Rex tentoonstelling speciaal voor band met autisme. Bebbe van den Berg over gymnastiek 2.0 en Jorrit Volkers vertelt over de festiviteiten die er takken hier binnen aan te vieren. Dat het alweer 20 jaar is dat Nederland bevrijd wordt van de Duitsers. Ja, voor de mensen die dat net weten, dat is dus een amfibievoertuig. Ja, dat klopt. Had hij nog een speciale naam? Ja, het is een duk. Een duk. Ja. En we konden net heel goed zien, maar doosiers, want we praten steeds een doosje in elkaar. Ja, ja, dat hebben we al praten. Oké, en doosier is achter het stuur. Ja, ik zie het achter het stuur. En hij is nog volle meer. Ja, dus, er is nog wat meer. Er is nog wat meer. Nou, komen we aan over te praten. Eerst heel wat oors, want een Frieske primeur van het Natuurmuseum Ljouwert. Want de tentoonstelling hoe de Tyrannosaurus Rex had al 15.000 mensen lutsen. En wordt ook nog maar een week verlengd. Maar nog neer werd het Fries Museum hier besteld. Speciaal voor band met autisme. Morgenmiddag van 4 tot zo'n uur, dan is het zover. Kirsten, daar is vastzitter Autisme Café Tiet Jerkstra-deal. Wat is dat eigenlijk, die Autisme Café? Nou, het Autisme Café Tiet Jerkstra-deal is opgericht door een aantal moeders in Bergen. Om het begrip en kennis over autisme met elkaar te delen en te verspreiden. Ja, want toch heeft zelf ook een zoon met autisme. Ja, ik heb een zoon, Vigo. Hij is 12 jaar en die heeft Asperger. En we hebben gemerkt hoe belangrijk het is als zijn omgeving weet wat autisme is. Dan kan je veel beter reageren op hem en hem helpen verder te komen in de maatschappij. Ja, want Asperger, dat is een vorm van autisme. En hoe uit het hem dat dan? Nou, autisme, dat kan je eigenlijk zo zien dat alle informatie komt anders binnen bij mensen met autisme dan bij ons. Je kan het eigenlijk zo zien dat alle informatie net zo zwaar binnenkomt. En mensen met autisme zijn dus altijd aan het puzzelen van wat is nou een detail en wat is een hoofdzaak. Dus die zijn altijd druk in hun hoofd. En dat zie je bij mijn zoon ook, dat hij zo af en toe heel afwezig lijkt, omdat hij gewoon alles een goede plaats moet geven. En daarmee heb je in sociale contacten met elkaar of in communicatie of in verbeelding, merk je dat het anders werkt bij hem. Ja, en Vigo, dat is, hij is slocht, hij is gek op dinosaurus? Nou, hij vindt ze wel heel erg leuk, ja. Ja. En En het Natuurmuseum Het Natuurmuseum vond hij wel altijd heel erg leuk om ook naartoe te gaan. Ja. Maar juist bij tentoonstellingen waar iets bijzonders is, dan is het meestal zo druk. En het is heel populair natuurlijk, maar dan is het zo druk dat wij niet eens naar binnen hoeven te gaan. Dan haakt hij af. Dan kan hij niet tussen al die drukte ook nog eens de tentoonstelling zien. Laat staan dat hij de leuke proefjes of de leuke bijzonderheden meekrijgt. Ja, en dit krijg je hem dus aan al te zien, hè? Dit is opnames die we van een beetje makken, hè? En morgen dus naar de T-Rex, om het maar even populair te zeggen, de Tyrannosaurus. Had hij er wat zin in eigenlijk? Ja, ik vind het wel hartstikke leuk, ja. En het mooie is dat er natuurlijk heel weinig, het is heel rustig in het museum. Dus op het moment dat iets dan een beetje spannend of iets te veel op ze afkomt, dan kunnen ze even een stapje terugnemen of eventjes ergens anders gaan kijken. En ze kunnen gewoon zijn wie ze zijn. Het even een rustig een plekje geven dan. Ja, wat vinden jullie jongens? Maar dat eigenlijk meerdere musea er dadelijk wel? Ik vind het een geweldig initiatief. Wij realiseren ons net dat zulke dingen nog een hoorn binnen. En ik net de problemen of dat saget. Dus ik denk dat er meer musea dit initiatief volgen iemand eigenlijk. Ja. En die zijn er wel welwillend genoeg, liek het mij. Ja, dus ik denk het wel. Ja, ik zou in Sekrek al even zien. Ik denk dat er absoluut musea binnen die het hier vervielen om iepen te gaan hiervoor. Ja, er zijn toch veel mensen die gewoon in vakanties of zo niet naar het museum toe gaan, omdat het gewoon te druk is. En ik ga niet als ik 2 kinderen thuis heb, ga ik niet met 2 kinderen naar het museum in zo'n vakantieweek, want dat heeft geen zin. Ja. De ene die zal het niet meekrijgen. En we hebben het nou over jouw zoon, Vigo, maar om hoeveel band gaat het eigenlijk in Friesland? Nou, ongeveer 1% van de kinderen heeft een vorm van autisme. Dus ik weet niet precies hoeveel kinderen er in Friesland wonen, maar het gaat om veel mensen. En je hebt heel veel verschillende vormen van autisme, maar het gaat om veel kinderen. Ja. Oké, nou ik ben heel benieuwd. Een heel soort willen in elk geval. Morgen. Dus, is het trouwens nog rond? Kun je mensen nog op jou? Ja, ze kunnen zich nog opgeven op www.aktdeal.nl.
aktdeal.nl. aktdeal.nl. Nou, een heel soort willen. We zien dat ook gymnastiekles. Gymnastiek 2.0. Ja, ik ben gewoon 1.0, vond ik al mooi. Maar 2.0, wat is dat, Berber? Ja, het is eigenlijk het is psychologisch verantwoord apenkooi. Psychologisch verantwoord apenkooi. Als je vroeger naar de gymnastiekles ging en je mocht kiezen, dan koos je altijd voor apenkooi. Dat was feest, daar gebeurde heel veel. Dan moest je van alles en nog wat doen. Maar dit is apenkooi op een goede manier weggezet. We hebben de SIOS-leerlingen neergezet die leren coachen. We hebben leerlingen vanuit de school die iets met sport hebben of die sport leuk vinden. Die komen naar de turnhal, die doen extra gymnastiekles. En dan gaan we heel veel oefenen met andere dingen. Niet alleen maar met sport, maar ook met het leren doelen stellen. Het leren coachen van elkaar, samenwerken. Feedback geven ook aan de coach die daar staat. Ja, dat is fantastisch. Er gebeurt wat. Maar het zijn dus HAVO-VWO-leerlingen die het ook al echt gevoel voor sport hebben. Ja, dus het is of ze zijn zelf sporter, dat kan dan zijn topsport, dat kan zijn recreatie, of ze vinden sport gewoon heel leuk. Dus een speciale klas die richt zich op sport, maar ook op leefstijl. Want juist sport, en dat weten we natuurlijk van ook die professor Erik Scherde, die ook vaak zegt van op jonge leeftijd veel bewegen, veel sporten zorgt voor een gezond brein, wat reserves geeft voor op latere leeftijd. Nou, dit is dus extra voor op de bestaande gymnastiekles al. En het mooie is nog dat de gymleraren ook op een gegeven moment zeiden van vrek, ik kan nog veel meer en ik kan zelf ook meer gaan coachen in plaats van opdrachten geven. Dit zijn echt vaardigheden waar ze hun rest van hun leven baat bij hebben. Ja, nou, we oude week even bij de visite, hè, om even een indruk te krijgen wat het dan correct is. Gymnastiek 2.0. Maak hem! Chris, maak het hem lastig. Maak het hem heel lastig. Dat hij eigenlijk bijna wil opgeven. Heel goed. Oh, en weer opnieuw, hè? Ah, joh, ik kan nog veel harder. Is dit leuker dan een gewone gymles, hè, Gerben? Ja, vol leuker. Oh ja, dat heb ik, ja. Hey, maar nou best er afval, maar waarom is het leuker? Nou, je kan volle meer verschillende onderdelen trainen. En komt er aan zijn bij SCR te voetballen? Ik hoop het. Ik ben er krijg oud van, dus. Afvallen? Ja, keurig. Hopsakee. Super, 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 super. Super, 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 super. Ja, een prachtige zeel. Dat is een Heerenveen, hè? Ja, de turnhal op het Heerenveen. Ja. Maar alweer als dit een excuus wordt voor de rest van Friesland, want je hebt niet zo'n turnhal nodig om dit überhaupt te doen. Het is gewoon een kwestie van zet wat enthousiaste mensen die iets hebben met judo, met handbal, met korfbal en voeg het samen en maak daar een mooie gevarieerde training van. Maar wat is er nou mis met gymnastiek 1.0? Want wij doen vroeger gewoon een slagbal en dan, we zorgen wel hoe het komt. Ja. Er is eigenlijk niks mis mee natuurlijk, maar je zou het ook op een coachende manier kunnen doen. Veel sporters hier bedenken bijvoorbeeld heel vaak zelf een oefening. Gerben, die net in beeld was, die zei van ja, ik sta op het veld tegen grotere jongens en ik verlies vaak het duel. Dus die komt met een specifieke vraag van daar wil ik extra aan trainen. Dus die zijn al zo doelgericht bezig en dat is op school, maar ook voor de rest van hun carrière belangrijk. Dat zij zichzelf doelen kunnen stellen, maar ook dat ze met de coach samen een opdracht kunnen bedenken. Dus het komt meer vanuit hunzelf. Die motivatie leren ze van oké, als ik iets wil, dan kan ik daar hard voor werken. Het is volle meer gericht op het individu. Ja, en dat is toch waar we steeds op terugkomen tegenwoordig. Van alles moet meer op maat. We kunnen niet meer klassikaal een opdracht geven van linksom rondjes draaien en iedereen heeft dezelfde warming-up. Maar de hele maatschappij is al zo individualistisch. Is het net mooi om juist dat groepsgevoel wat te creëren? Ja, en daarom trainen we dus ook heel veel samen. Daarom trainen ze 1-op-1 met een coach, maar daarna ook heel veel met andere sporters. En je zag ook in sommige stukken dat ze elkaar ook nog moeten coachen. De ene sporter staat tegenover de andere. Je hebt bijvoorbeeld een handballer met een zwemmer. Nou, wat kunnen die van elkaar leren? Die coachen elkaar ook. Nou, dat is gewoon fantastisch. Ja. Is het dan ook zo dat je dan dus ook misschien meer bijvoorbeeld kinderen met autisme mee kunt coachen? Dat die ook mee kunnen, als je wat meer naar het kind kijkt. Dan, ja, want het gaat echt om het individu. De boot. Ja, dus wat Gerben bijvoorbeeld nodig heeft is anders dan iemand anders.
En daar kijk je naar. En nou, daar trainen we onze SIOS-leerlingen natuurlijk voor om coach te worden. Zoals net de gymnastiekleraar daar ook achter komen. Oh, ik zou wel wat meer kunnen vragen. Wat wil je bereiken? Waar wil je heen? Ja, dan leren ze zoveel dingen. En dat zijn gewoon vaardigheden waar je echt na je sportcarrière ook heel veel baat bij hebt. Ja. En is het nou, want was het echt tapas op het bedrijfsleven, toch? Ja, dat kan. Maar dit is niet iets wat sport. Maar sport is altijd een middel. Ja. Het maakt niet uit waar je staat. Of het nou Defensie is, de gemeente, de provincie. Nou, sterker nog, de provincie die komt ook binnenkort in de turnhal. Dus geen probleem. Ja, jouw knikken beamend. Ja, Jouw zit in het bedrijfsleven. Ja, ik zit in het bedrijfsleven en wij proberen echt te stimuleren dat er wat sport die in wordt. Nou, ik ben zelf net zo sportief namelijk. Dus voor mij is het even heel moeilijk al je vat te stellen. Ja. Dus wij hadden verbrandingsmotor en dan had je sport eigenlijk net meer nodig, hè, om je voor te bewegen. Ja. Maar, Ja. nee, maar het is wel heel belangrijk. Ja. Wij, bij het bedrijf werk je trainingen. En daar is dit stukje wel een onderdeel van. Ja. Dus het bewegen, het bewust... Ja, het gaat om bewegen inderdaad. En het is Ja. niet sport, maar het gaat om bewegen. Dus de ene persoon wil juist heel veel bewegen, omdat dat zijn doel is. Omdat hij sterker wil worden. Maar de ander die wil misschien leren te concentreren. Ja, dat hoeft niet in een hele zware fysieke vorm. Maar het gaat erom dat je kijkt naar het individu. Nou, dat spreekt mij wel om. Naar wat hij nodig Ja, heeft. dat je een stap kan maken voor Ja, je moet echt naar de persoon kijken. Wat heeft die nodig? Nou, en daar schakel je in. En dat is fantastisch. Ja. Ja, Jongens, echt aapkooi. Echt apenkooi. Nou, dat wie altijd het leukste, toch? Eigenlijk van gymnastiekje. Jongens, we zullen het haar over levensbrieven. Ga je hem die wel eens kreunen? Ja, of doe hij ze alleen nog maar krijgen? Nee, ik ga wel skreun. Ik wel skreun. Ja, Ja? absoluut wel, ja. Want het is misschien ijs net meer van deze tijd. Maar hoe dan ook, jij iets wat er vol op schreeuwen. En een part van die levensbrieven van Friesen, die verschijnen morgen in dit boek Oude Leefde. En we zien je de steltjes hier een letter waarop die het zuiver haast weer als vereerde pubers op een bank zitten. Waarom naar de tijd van pen en papier? Dat je om elkaar te zien kilometers fietsen matten en ik nog risico in om klappen te krijgen omdat je van een oord dwarp komt. Waarom naar de tijd dat de faam aan de ene kant van de stritten kuilje en jong vandje in de oren? Waarom naar de tijd dat je nog liefdesbrieven schreeuwen? Ik weer bij mijn nicht in Psaruzem. En dan weer dat Pinkster en dan gaan we altijd naar het Steensge Bosje. En in het Steensge Bosje, daar weer een ploeg uit de compagnie. En daar bleven we zo bij staan en bij de waan. En nou, toen leek me dat eigenlijk wel wat. Ik dacht dat dit net zo'n raar jongetje. Daar wil ik wel eens even wat meer van weten. Ik ben er voor de achteraan fiets, doet ze in de huis gaan. Zie mij haar nicht. Zo? Ja, tuurlijk. Of wie ik naar de achteraan fiets denk. Je weet het altijd net, hè? Ik weet het en trouw. Maar in elk geval, ik ben er voor de achteraan gegaan. En toen we daar bij hun, bij de boerderij weer, bij de dame even verder. Nou, hadden we nou een piep vol zijn denken en toen had ik die een dikke tuut jongen en toen werd wegwezen. Hè? Nou ja, hoe die tuut weer, dat staat wel in de brief. Ja, in die brief, daar rijnt het alle kusjes, hè. Als ze verkering ha, komt Hans alle sneuntejoen op een fiets naar Jestemar. Op een pleert doen ze dan spultjes de hele jongen lang, waar de zus van Gaatske en haar vreun. Du wist wat in je zielig in die praat. Vond je dat? Voetbal is heel belangrijk. Ja. En dat weer bij haar krijgt erom, zie we een, nou ja, dat misschien de juiste woord net, maar een leuke flap uit. Hè? Zie je het... Ja, maar ik was er hyper van, want de 80 jaar zei het er heel over niks. Hans zit 2 jaar onder het dienst op de Wilhelmina-kazerne in Assen. Het is in die tijd dat ze elkaar schreeuwen. Dan denk je, zo druk wat verder van de past en dan schreeuw je maar bij je lullige dingen op. Niet je gewoon dagelijks beleven eigenlijk. Ja, nou vind je het heel simpel, te men doen. Ja. Ik vind het nou makkelijk om te leren. Mijn enigste lieveling. Het is vrijdagavond 9 uur, zo net je aanzicht ontvangen. Die brief van mij komt nu wel erg laat, maar ik wacht er nog steeds op een klein berichtje van jou. Eenmaal kom ik weer bij jou terug.
Dag, mijn hartje. Er zijn vele miljoenen lieve meisjes, maar niemand zoals jij. Dan ga ik alles in de kast hebben. Ja, nu weer van verzetten. Ja, en wil je het boek met de levensbrieven graag in je bezit hebben? Like ons dan op Facebook en onder de likers verlotsen we dan dit boek. Takemier, dan is het alweer zondag geleden dat Nederland bevrijd wordt van de Duitsers. En in onze provincie wordt het dan grut vierd. De betinking is dit keer extra speciaal, want er zullen naar alle gedachten voor de laatste keer een Canadese veteraan bij onwijzig wezen. Volkers, je bent vastzitter van het bevrijdingsfestival Friesland. Viel het zelf extra dat het dit keer toch wel specialer is dan zoals? Ja, het is heel speciaal. Want dit is menselijkerwijs gewoon de laatste keer dat die meesten hier naar komen kunnen. Ik is het wel uitrekenen. De meesten binnen al oer de 90. Ze wie een doel, 18, 19. Ja, het telde maar zondag bij. Dan wist er. Ja, zeker. Dus echt de laatste keer dat ze er echt fysiek bij onwijzig wezen kunnen. En ik ben deze simmer in Normandië geweest. En de laatste betinking wie je vanzelf bij Market Garden in Arnhem. En daar wie een heel oud mansjes, maar ze wie er een wol. En dat is heel indrukwekkend. Ja, want de laatste keer dat het heel grut vierd was, dat wie een jochetje 94. Ja. Alweer 20 jaar lang. Met al die veteranen erbij en grote optochten. Nou ja, let u net langer die spanning. Wat kunnen we dit hier al even verwachten? Nou, eigenlijk kun je hetzelfde verwachten als 20 jaar weer waarom. We zullen weer met voertuigen uit die tijd rijden in 4 kolonnes door de provincie heen. Mijn stopplakken werd de Canadezen wezen zullen en het eind in Ljouwert met een groot défilé. En de gedachten ben nou om dat bij het gerechtshof te doen in Ljouwert op het Wilhelminaplein. Maar je komt dus overal in de provincie? Ja, wij komen op een heel aantal plakken. Een heel soort plakken. Ja. Ja. En nog wat, dat spreekt mij ook wel heel bot om. Want wat gebeurt er in de Prinsentuin in Ljouwert? Nou, we willen het echt een beetje in de stijl en de tijd van doen. En in die tijd hadden Canadezen kampeerd in de Prinsentuin. En dat zullen we weer op nijmaken. Dus we zullen daar komen tenten en er komen mensen die het kleed binnen in de uniformen van die tijd. En dat wordt echt in die sfeer wordt het delzet. Ja, het wordt geen slagveld. Nee. Er komt absoluut geen slagveld. Nee, oké. Het wordt heel vredig. Dat wie in die tijd extra. Oh ja, nou gelukkig maar. En want ik heb begrepen, nergens in Nederland wordt het zo grut viert als hier in Friesland. Nou, dat is net helemaal hier. In Wageningen wordt het vanzelf altijd heel grut viert. Maar wij zijn denk ik wel de tweede hier. En dat wie destijds 20 jaar verliezen hier dat extra. En dat zal nou wezen. Wij verwachten een heel soort mensen hier in Friesland. Ja, want jij bent net alleen nog vastzitter van het Bevrijdingsfestival. Want jij heb ik persoonlijk nog wel echt wat mooie, een persoonlijke passie voor de eerste, maar ook de tweede woord. Een passie klinkt alsof het positief is, een grote interesse. Het is wel zo, hoe meer als je ervan weet, hoe meer vredelievend je ik wordt. Maar ik vind het heel interessant. Het is een tijd in onze historie waar een heel soort gebeurd is. En die tot op de dag van vandaag nog een soort invloed had op alles wat er nou gebeurt. Ja, want ik ga even bij jou thuis West. Ja. Dan heb ik even zien wat er al is zit. Dan zullen we even zien. Nou, doe maar even. Hier een jeep. Die is opknapt door mijn zoon. Die is er ook al mee besmet. En dat is een Ford Jeep uit de Tweede Wereldoorlog. En die is helemaal in working order, zoals we dat zeggen. Dit is een Brockway kraan. Een medium crane. En ik zag daar een ziekenauto? Ja, dat is een Dodge ambulance. En die had ze broekt in de Tweede Wereldoorlog, maar echt nog in de jaren 60. Want je hebt al die serie Mesh wel eens jongen. Nou, dan zul je er gewoon binnenkomen in deze auto's. Hier is het al aan mij begonnen. Die heb ik gekocht toen ik zoontje weer van Leo Schuil, de motorsloper hier in de stad. En die weer in een hele slechte staat. Die heb ik opknapt. En toen ik klaar weer, ben ik hiermee begonnen om slagvelden te toeren. Dus ik ben hier maar op alle slagvelden geweest. En wat is nou echt dat je zegt, echt het pronkstuk van jouw verzameling? En dan komen we hier bij de Duk. Dit is heel bijzonder, want hier kun je mij rijden en mij varen. En hij doet het ook nog? Hier gaan we altijd mee op vakantie. Dit is dus vakantievoertuig. En wat zijn dan de reacties van de meesten? Nou, heel grappig. Mensen vinden het leuk. Ja, het is heel apart vanzelf. Dat zie je net iedere dag.
Ja, prachtig gezicht. Ja, ik vind zelf het contrast zo leuk, want je bent bestuurder. Nou, laten we ook eens zeggen, een topbestuurder. Dan sta je daar in driedelig pak, daar een lege jas en zij rieden de klompje. Ja, zo is dat. Zo is het eigenlijk. Ja, zo is dat, ja. Ja. Een vorm van besturen. Hè? Een vorm van precies. besturen. Maar die hele loods zit dus vol. En alleen nog maar Amerikaans, want Duits komt er net in, hè? Nee, nou, ik heb wel wat Duits, maar dat is een uitzondering, om het zo maar te zeggen. Want een domme vraag misschien, maar hoe kom je daar, Ron? Ja, dat kin je gewoon een keepje en het komt ook wel naar je tag. Want als je zo volle verzamel je, dan weet de meesten je ook wel te vinden. Ja. Je bent dus drok dwanden met het organiseren van het hele bevrijdingsfestival. En je hebt help nodig. Wij hebben vrijwilligers nodig, dus wij willen heel graag dat vrijwilligers zich melden op uw website. www.bevrijdingsfestivalfriesland.nl. En dat vinden we dat we willen heel graag dat een heel soort mensen u helpen. Want net alleen nog in Ljouwert, maar ook door de hele provincie heen. We willen ook heel graag weten wat er al hier georganiseerd wordt hier in Friesland. Dus ik graag mensen die het on een gang binnen graag melden bij u, ook op een website. Want dan kunnen wij een agenda stellen voor de periode van 15 april. Want dat is de officiële bevrijdingsdatum van Friesland. Ont mei 5 mei. Ja. En wat we ook heel graag willen, is verhalen over de Canadezen. En ook, als het mogelijk is, mensen die nog contacten hebben met Canadese veteranen. We willen heel graag dat die zich ook melden, want dan kunnen we daar contact mee lezen. Maar ook leuke verhalen die er nog binnen over vankers, en we leefdesbrieven gewoon, vankers die in die tijd Canadezen gaan binnen en die naar Canada gaan binnen of nog liefdesverdriet hebben erover. Ja, dat willen we al je graag weten. En wat wil je daar nou mooi? We willen bezieken om daar interessant materiaal voor te maken voor de squallen, want we hebben een squallenprojecten in die tijd, maar ook gewoon voor de publicaties. En we zullen zien dat we daar nog wat meer mee doen kunnen. En misschien ook wel meer. Ja, want squallen, ik kan me vaststellen dat het net onbelangrijk is, want de mensen die de oorlog bewust meemaken, die groep wordt heel tijd liedser. Ja. Is dat misschien ook een reden waarvan je zei, omdat je zegt, daarom willen we het nog wel echt grut vieren? Ja, en wat we ook graag doen willen, het is nou zondag hier, dat is een heel skoft. Maar wat we ook graag zien willen laten, is de verbinding met het heden. Want oorlog en vrede, nou, we maken het iedere dag mee. Het is verschrikkelijk wat er al hier gebeurt. En we moeten dus heel blij zijn dat we hier in vrede Libië kennen. En die verbinding willen we ook graag uitlezen naar de mensen en met name naar de jeugd. Ja, dat is heel belangrijk. En wat is nou waarvan je zegt, nou, daar zorg ik nou echt naar u? Dat wordt echt... Ja, zeg maar de duk die jou in de lood staan, dat wordt de duk van jou en 4 mooie. Ja, dat is voor mij toch die Canadezen die komen. Dat vind ik toch wel heel bijzonder. Dat de mensen die dus destijds bevrijd hebben nog een keer hier naartoe komen, zodat we die mensen nog één keer en voor de laatste keer bedanken kunnen, dat vind ik wel het allermooiste. Ja, sta je bij de dik om te zwaaien en te sjen? Super, ja, zeker. Zeker met mijn jongste zo. Ja. Absoluut, ja, we komen in Trabeuren. Mijn vader vertelde laatst ook nog dat de Canadezen bij hun in de achtertuin lagen. In Witmarsum. Gewoon bij mijn opa dan, zo in de achtertuin. Dan moet je nagaan. Ik kan me dat nu helemaal niet voorstellen, maar zij hebben dat allemaal meegemaakt. Dat vind ik hem bijzonder en hij heeft nog steeds de bajonet. Dus, Ja, nou ja, ja weet je, het eerste verhaal te pakken. Ja. Ja. Zo makkelijk is het toch. Nou, het gaat heel makkelijk. Hey jongens, tiegetank van je komst naar de studio. Het zit er alweer op, het gaat altijd hartstikke rap. Ons 4, morgen dan is Binte Verzels weer. Waar weet, dan hoe dan ik nog een hele gezellige jongen. Dag. Dank u wel.